Martin. Are you ready? Yes. En een maandag, dan ga ik een pintje drinken. Een pintje drinken. Ik drink er 4, ik drink er 5, ik drink er 26. Viva le tomatetes, morte de bakken van Benjamin. Courage, maar het is spinazie, spinazie. En een dinsdag, dan hoor ik een peppetje smoren. Een peppetje smoren. Ik kom nog mijn beste zaak, maar ik was mijn pen verloren. Viva le tomatetes, morte de bakken van Benjamin. Courage, maar het is spinazie, spinazie. En een woensdag, dan hoor ik een beetje eten. Een beetje eten. De bieren weer om tafel gebakken, maar vlees dat was vergeten. Viva le tomatetes, morte de bakken van Benjamin. Courage, maar het is spinazie, spinazie. En een donderdag, dan hoor ik een beetje slapen. Een beetje slapen, maar ze kon op mijn bergen staan, ze deden niks aan praten. Viva le tomatetes, morte de bakken van Benjamin. Courage, maar het is spinazie, spinazie. En een vrijdag, dan gooi ik een beetje werken, maar ik krijg dat toen niet aan en die kost me niet versterken. Allemaal samen. Viva le tomatetes, morte de bakken van Benjamin. Courage, maar het is spinazie, spinazie, die kon het lekker zien. En een zaterdag, dan gooi ik mijn preken halen, Ik stapte toen om mijn klas, maar die kost me niet betalen. Viva le tomatetes, morte de bakken van Benjamin. Courage, maar het is spinazie, spinazie. En het beste, en de zondag, dan is de dag des Hieren. De dag des Hieren, daar doe ik best concreten aan, en dan moet ik toch gaan vieren. Viva le tomatetes, morte de bakken van Benjamin. Courage, maar het is spinazie, spinazie. Allee, voilà, oké, thank you.